liggen op je Harry in het vet. Oh, wil ze nog een 90 groeten doen? Nee, ik ga net dit jaar bij de publieksprijs. Dus allemaal stemmen op ik. Ja. Bakkerij Polissen waren toch, hè? Oeh, einde vriendschap, dames en heren. Live uitzending. Wilt je aan eens de groeten doen? Ja, aan de René Zavelkoel. Oh, geweldig. Ik wil zeker de groeten niet aan René Zavelkoel doen. Maar dan kunnen we het goed knippen.
onverschilligheid, daar kunnen wij niet tegen. We ruimen overal de rotzooi op. We ruimen overal de rotzooi op. We ruimen overal de rotzooi op. Zo, dat is het. Ja, goed hè? Potsmerkel. Ja, podcast. Ja, Karel. Hey! Wilt ze nog even de groeten doen aan mij? Ik ga ze de groeten niet doen aan mij. Oh, dat vind ik flauw gewoon niet. Doe de groeten aan het Sjoerd. Zeg maar hoi pap. Hallo! Voel hem aan. Ja. Dat zou ik even. Nee. En was het door? Water. Nee. Ja, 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 ja. Oh, ik zie het zelf.
Abbiegen, wenn die Startpositie steht. Weer schon krijg aan strieken, handen op, laat rondje draait. Dan kent ze erop wachten, en de zaken liggen op. En maar eentje dachten, van dat was hier niet op. Handen op, laat rondje draait. Dan kent ze erop wachten, de zaken liggen op. Amen. Amen wil de goede doen. Ja, ja. Nee, nee. Amen wil de goede doen. Ja. Ja. Stop! Achter me gaan! Hey, dat tegen ik terug. Dat tegen ik terug.
blijven, lachen blijven. Lachen. Ja, lachen. Ja, ja. Hey, goed, kom maar. Denk een pin lachen. Lachen, denk een pin. Nee ja. Nee ja, dat is toch iemand die goed te doen? Dat is toch iemand die goed te doen? Nee? Ook niet aan mij? Aan die kip? Nee. De vogel af, want hij brengt je OLS. De vuursteek in de hemel, op de top van Everest. De rekening heeft zelfs een zuidblad met water in een mondje. De prins die uit de doos springt, raakt hij nog ooit de grond. Als de morgen is weer, dat is de samen. Hey, eekhoorn! Oh, die denken ze, hè? Ja, dat had die daar. Het eten van de rommeldag, 3 nachtslag in de maag, valse met je kiezen en bestaan. Als een goedemiddag, we springen van de Kruisstraat. Fijn dat je hier staat, tot zo van u. We gaan even van de gelegenheid gebruik maken. Ik voor te stellen aan onze hoeveelheid prins Ralf de Eerste. Wij zijn luitenant Ralf, luitenant Jo. En de filmploeg van Grubbels Producties steekt weer klaar. Was er zeker te zien, einde zaak weer op internet. Alpha Frans Producties. Dat is allemaal zo. Ik denk toch dat we een de druk nog. Ik denk toch dat je het doen, dat ik nog. Dus hopen we hier dan heel veel dat verschiet. Wat zou je te goed doen?
Dicht dan, doe tegen even zwaaien. Ga ze zwaaien. Doe maar zo. Ja? Moet ik even de groeten doen? Behalve de Mick. Wat zou ze zwaaien dat feestlied? Nick ook? Ja. Mam. Kom ik aan later. Ik heb leuke opnames gemaakt. Ja, gedaan, maar Echt leuk. zo top nog gefilmd. Wat is de bedoeling? Is het al begonnen dan? Dat is 40 minuten gefilmd.